Het is een pad, vreemd, dat we hier nog wat laatst binnen. Het is hier gewoon te krap op een gegeven moment. Die productie ging steeds meer omheen en omheen. En ja, dan komt opeens alles volle meer dichter bij elkaar. En de ruimte is weer zal iets om te werken. En ja, dan heb je op een gegeven moment capaciteit te min. Ja, dan moet je op een gegeven moment de beslissing maken dat je net oors kennen als nou een oord pand. While the people sleep, I lie awake, encased in dreams that carry me. Je let hier wat achter. We hebben hier een machinaal werkt om die ambachtelijke koeken goed deel te zetten. En nu ben we op een punt komen, ja, nou is het zover, nou hebben we het goed deel te zetten. En dan ga je oer, dan moet je opeens naar een oor pand. Je hebt de binding met het gebouw, maar je hebt ook de binding met het dorp. De bijen draven hier elke dag voor de ruiten langs. Ze komen eens achterom om een stukje koeken. Maar ik moet qua de meesten die voor de ruiten langs rennen. Je kent ze op lijst alle keer, van jongs af aan tot oudere meesten. En ja, daar heb je binding mooi en ik mooi het pand. We zijn maar niks begonnen, maar geen enkele machine en werkbank. En dan moesten we koeken op maatje. En ja, ze staren gewoon binnen de machines bij komen, is het wat makkelijker worden, wat efficiënter alle keer. Ja, dus ja, die binding, ja, enorm denk ik. Dat kan net oors. En mijn leef zal wel opvallen. Zit de laatste binnen. Ja, die namen die bloedt wel. Dat wij nog maar kwaad koeken in jouw maatje of hier iemand kwaad. Dat is net zo slim, denk ik. Nee, dat geven we mooi mee terug. Upon my page, while the wind blows, I open my arms, I just let them go. And even though I am helpless, Toen ik hier kwam, toen hier waarom weer dit een oude bakkerij. Hij was kwalijk nog bakkerijwaardig. Dat waren al letterlijk gauw beter, want dat moest ik. Maar ja, je sting enkel in een kneepmachine en een werkbank. En wij moesten met de hand elke koker rally, één voor één. En later kwam er iets uitrolmachientje, nou, dat was dan het eerste machinale. Nou ja, dan moest hij nog een heel soort handwerk doen. Ja, dat was heel erg pionieren. Je krijgt het nooit weer zoals het nou is. En ja, een stukje romantiek iets verlend. Maar ja, we krijgen weer wat nice waarom. En ja, daar moeten we eens meer op richting in, denk ik, dan Hingenbloeien in de charme. Ja, dat is nog een keer zo. En zo is het leven en ja, zo met wij terug. Welkom bij de kringloop bij Wilco. That's me. Het is de winkel. Ja, er stiet van alles en nog wat een beetje. We proberen het een beetje leuk neer te zetten en dat mensen ook een beetje het gevoel hebben van... goh, hé, als ik daar kijk, dan heb ik het net nog niet gezien. Waar komt dat dan weer vandaan? Dat soort dingen. En, Zit er een logica in? Nou, enigszins. Oké, vertel eens. Bijvoorbeeld een tafel vol met glaswerk, veel te veel glaswerk. Maar ja, het komt binnen en mensen hebben het toch weer nodig. Dertje kleren? Kleren. Het is nog een beetje rommelhoekje, want het moet even een beetje leuk uit elkaar gezet worden en alles. Dat mensen er ook wat meer omheen kunnen. Maar daar zijn we nog niet naartoe gekomen. Hoe is dit begonnen? Nou ja, een beetje uit hobby, denk ik. Ja, gewoon altijd een beetje sneupenwest, rommelmarkt en kringloopwinkel zelf.
En je komt altijd met wat dus. En op een gegeven moment staat de boel wat vol, gaat er weer wat naar de zolder toe. En vervolgens dan heb je de zolder vol. Nou ja, dan denk je van, oh, ik kon ook wel eens wat verkeepje. En ik heb al jaren, nou ja, dat is een jaar of 10 in mijn hoofd. Dat ik denk van, ik wil wel een kringloopwinkel beginnen. Maar dat vind ik leuk. Dat lijkt me leuk om te doen. Dus ja, dat kwam er nooit van. Niet het goede moment, denk ik. Want toch, hier is gewoon een baan. Ik had gewoon een baan. Ja, leuk werk. Dat daar niet van, maar het was werk. Gewoon, je verdien je centen mee en het was leuk, het was gezellig. En je doet het ook ergens voor. Ja, het zit in het rusthuis, dus je doet het een beetje voor de bewoners, voor de oude mensen. En nou ja, maar het blijft werk. Het is En niet, dit net? Nee, dit is mooier. Ja, dan hebben we hierboven de LP's, CD's, DVD's, speelgoed, bedden en een beetje banendinkjes. Personeel, coming through. Een mooi dingetje. Ja. Goedemiddag, mevrouw, meneer. Kom binnen. De zuster er echt heel gelukkig uit. Ja, maar dat is ook zo mooi. Ja, je wordt, aan het eind van de dag ben je moe. Dan denk je van, ik vind het wel allemaal wel best. En dan ben je thuis en langzaamaan dan kom je weer een beetje tot jezelf. En dan denk je van, oh, wat hebben we een mooie dag gehad. En wat is het mooie dan van Sandrij? Ja, ik denk voor mij toch het mensen gewoon blij maken. Dat je gewoon voor weinig geld iets leuks vindt. Wat je even nodig hebt of wat je weer kan gebruiken ergens voor. Of, ja. Op dit moment leeft het ook in Brinje. Dat kun je wel stellen, ja.